gesmolten is in het glas. Dus er komt brokken glas in, dan gaat het in de oven. Ik ben Rini Ronkers. Ik geef de cursus pas de verre en casting. Dus een glascursus. Het eerste pas de verre is werken met pasta van glas. En casting of vormsmelten is dat je een massief stuk uit glas maakt. Dus dan smelt het glas in je vorm tot één massa. In mijn hele vorm inleggen. En je kunt werken met een gesloten mal. En dat wil zeggen dat mijn glas door een trechtertje naar de vorm gaat. Pas de verre is ten eerste een techniek waar je 3D kunt werken. Dus niet in het platte vlak, maar in een 3D-vorm. Dat kan een schaal zijn, het kan een vaasobject zijn. Het kan ook helemaal een object zijn. En een kenmerk van pas de verre is dat het een beetje een suikerstructuur heeft. Omdat je in principe met losse korreltjes werkt. En dat vinden de meeste mensen heel mooi. Als je wat langer in de oven stookt, op een hogere temperatuur, krijgt hij weer een glad oppervlakte. Je kunt ontzettend variëren met pas de verre. En een kenmerk van casting is dat het altijd massief is en ook zwaarder in gewicht wordt, maar ook altijd een 3D-object is. Wat wel altijd belangrijk is dat je van tevoren moet boetseren. Dus je moet altijd, zowel voor pas de verre als voor casting, van tevoren een modelletje maken of uit was of uit klei. En van daaruit ga je verder een mal maken waar je glas dan in komt. Is gips met kwarts gemengd. Zou je gips alleen gebruiken is niet vuurvast. Dus het zou in de oven uit elkaar vallen. Vandaar dat er dan kwarts bij komt. Het nodigt dan ook wel extra uit voor... Zeker als je al die kleurtjes hier op tafel bij elkaar ziet staan om een lekker bont geheel ervan te maken. Oxides zorgen heel snel voor meer luchtpijlvorming. Als je gewoon gekleurd glas gebruikt, heb je minder kans op die luchtbellen. Wat belangrijk is bij casting is dat je of je met grote brokken glas werkt of met kleine brokjes glas. En bij grote brokken glas blijft er minder lucht om je glas heen zitten. Met kleine brokjes glas blijft er meer lucht om je glas zitten. En dat heeft als gevolg dat er meer luchtbellen in je werk komen en je werk ook minder transparant wordt. Dus dat zijn dingen waar je mee kunt spelen. Eentje die is van vorig jaar, daar hebben we 2 keer 5 lessen gedaan. Dat is er eentje van hier. En de rest zijn allemaal in de eerste les begonnen. Meestal beginnen we met een plaatje van gips en kwarts. En daar krassen we in. En dat wat diep ingekrast is, vullen we met zwarte poederglas. En daaroverheen komt een laagje kleurloos glas. En dan krijg je een beetje een relief idee. Dus dat is de start van hoe je leert van je glas goed te mengen met lijm en het goed opbrengen van het glas. En dan gaan we een kommetje maken en dan een wat ingewikkelder kommetje. En dan doen we casting. En dan zijn we ongeveer op 8 lessen, we hebben 13 lessen. En dan bepaalt iedereen zelf van of die pas de verre wil gaan doen of dat je meer casting wil gaan doen. Hierheen is eigenlijk ook allemaal met glasspatel gedaan. Met oxides.